Heren, mijn naam is Ewout Bomert. Ik ben vandaag dagvoorzitter van deze dag. Goedemorgen, heren. Allemaal naar het toilet geweest? Ja. Goed voorbeeld doet volgen wellicht. We hebben een afwisselend programma als het gaat over het thema van deze dag, water en landschap. Zijn dat nou zaken die elkaar versterken of zijn dat zaken die elkaar bijten? Dat zou wellicht een vraag kunnen zijn. En waar behoeft dat nog enige ondersteuning en waar kunnen we gewoon de boel zijn gang laten gaan? Ik wil deze dag eigenlijk beginnen met een start van de voorzitter van de RVR, Albert Koeleman. Mag ik jou vragen om hierbij te komen? Albert, je bent als voorzitter ben je het afgelopen jaar ook op pad geweest in de verschillende regio's. Wat is jou zo al opgevallen daar in de regio's? In de regio's? Nou, daar zie ik in ieder geval dat samenwerking, waar toch het netwerk voor staat, ook daadwerkelijk beslag gaat krijgen. En wat is de daad die je wat dat betreft vooruitziend voor je ziet? Wat zou er nog moeten gebeuren wat dat betreft? Nou, er zijn wel een aantal dingen die van belang zijn. De afgelopen jaren is er ook wel gebleken dat er een goede sfeer is ontstaan. Zeker in het Haagse overlegcircuit, een goede sfeer waar veel vertrouwen en wil is om ook die samenwerking nog meer gestalte te geven. We proberen ook iets meer aan de proactieve kant te zitten. Dus wat kan je als vastgoeddiensten nou zelf ook bijdragen aan veranderingen die in het verleden wellicht vanuit de Haagse torens kwamen, maar die nu ook een beetje meer beïnvloed zouden kunnen worden door onszelf. Ik merk dat daar ook een steeds grotere zelfvertrouwen is om dat ook te doen. We hebben de afgelopen voorjaar ook besloten om met elkaar, dus niet alleen van buiten, maar gewoon met elkaar, met de diensten onderling, te kijken of het Rijksvastgoedstelsel in de toekomst wel hetzelfde zou moeten zijn als dat die nu is. Of we daar verbeteringen in zouden kunnen brengen. Wat we eigenlijk al meer dan 30, 40 jaar doen, of eigenlijk al 400 jaar doen, is natuurlijk gewoon die dijken verhogen. En de vraag was, kunnen we dat nog steeds blijven volhouden? En de conclusie was eigenlijk, ja, dat zou voor een paar delen zou dat nog wel kunnen. Maar eigenlijk zitten we ook al een beetje aan de grens van wat maximaal zeg maar, nog haalbaar is. Plus, als je die dijken maar blijft verhogen en het land in de polder klinkt in, dan kan u zich wel voorstellen dat als het een keertje misgaat, dat er veel meer water in de polder staat. En als er meer water in de polder staat, wordt de schade ook veel groter. Nou, we hebben voor Ruimte voor de Rivier ook een kostenbatenanalyse gedaan. Heeft het Centraal Planbureau gedaan. Is een goede suggestie trouwens. Degenen die altijd zeg maar in de weg liggen, proberen mee te brengen. Dus het Centraal Planbureau heeft voor ons de maatschappelijke kostenbatenanalyse in die tijd gedaan. En die kwamen tot de conclusie, Ruimte voor de Rivier zit precies op het goede moment. Want als je nu de dijken nog een keer gaat verhogen en je doet dat de komende 150 jaar, dan gaat de schade potentieel zeg maar, gaat niet één keer omhoog, maar gaat 3 tot 4 keer omhoog. En daarmee is Ruimte voor de Rivier 2 miljard euro als investering eigenlijk een koopje. Wat is in principe? U ziet op het bovenste plaatje ziet u, zeg maar, de huidige situatie. Een paar leuke huizen met een dijk met heel veel water daartussen. U ziet ook dat een merendeel van het land beduidend lager ligt dan het waterniveau wat op dit moment is. De oude methode, en die willen we dus eigenlijk liever niet meer, betekent dat je die dijken verhoogt. En u ziet dan natuurlijk ook dat dan, als het een keer misgaat, het water in de polder veel hoger komt. Wat we eigenlijk proberen te doen, is de rivier op een of andere manier, en welke manier dat zou kunnen, wat meer ruimte te geven. Ook een opdracht van Vrom ook een onderzoek naar doen om dit veel beter in beeld te brengen, wat dat ruimtelijk ook betekent. Wat opvalt is dat als je dan denkt aan hoe je kunt inspelen op die gevolgen, dus zeg maar de adaptatie aan de klimaatverandering, dan komt het er eigenlijk heel kort samengevat op neer dat er meer ruimte voor water moet komen. Dus meer water in het landelijk gebied, meer water bij de rivieren, daar hebben we er net ook een verhaal over gehoord. En meer water in de stad. Het kan overstromen, maar de gevolgen zijn dan eigenlijk niet zo groot. Nou, Hamburg is een heel mooi voorbeeld wat dat betreft. Ze hebben daar
een soort twee lagen systeem in het buitendijkse gebied gemaakt. Dus in principe kan het hele gebied wat daar nu wordt bebouwd, dicht bij het centrum van de stad, kan overstromen. Maar ze hebben een soort hooggelegen noodroutes gemaakt, waardoor het mogelijk blijft om dus zeg maar voor ambulance en brandweer en dat soort dingen, om alles te bereiken. En dat betekent dus ook dat de mensen eigenlijk niet eens als het hoogwater wordt weg te hoeven. Ze kunnen gewoon blijven waar ze zitten. En normaal gesproken is de openbare ruimte dus in zijn geheel toegankelijk, maar zo heel af en toe, eens in de zoveel jaar, loopt het onder water. Dus een soort openbare ruimte in twee niveaus, wat er min of meer zo uitziet. Dus een soort hoog niveau, wat nu een voetgangers, of normaal gesproken een voetgangersgedeelte is. En wat in geval van nood dus voor ambulance en dergelijke gebruikt kan worden. En onder de vloedlijn, dat ziet er eigenlijk ook heel fraai uit als je daar zo rondloopt. Daar zitten andere functies. Daar mag je bijvoorbeeld geen klaslokalen mogen daar beneden zitten. Je mag er ook niet slapen, maar verder kantoorruimte en dat soort dingen, dat mag wel. En dat is afsluitbaar met stalen luiken en dat is verder ook gewoon waterdicht. En dat stroomt dan eens in de zoveel jaar stroomt dat onder. Wat ik in mijn verhaal ook probeerde aan te geven, dat is dat het bouwen zeg maar op het water of aan het water, met zicht op het water, dat... gewoon heel erg, dus uit oogpunt van, zeg maar, van de kwaliteit van je leefomgeving, ook gewoon heel erg interessant is. Dus het is toch leuker om op een dijk te zitten en zeg maar zo'n soort uitzicht te hebben dan in de Zuidplas te zitten en je kijkt tegen een dijk van 8 meter hoog aan. Ik bedoel, dat heeft ook een waarde. Dat heeft ook een economische waarde. En wat ik uit het verhaal ook begrijp is van, je aanvaardt gewoon een risico. Je zegt van, er is een risico, dat moet je dan ook gewoon incalculeren. Maar dan moet je daar ook creatieve oplossingen voor bedenken. Het voorbeeld wat ik in Hamburg liet zien. We hebben daar met een heleboel mensen ook gesproken. Dus niet alleen de mensen die daar bij de planning zijn betrokken, maar ook de mensen die daar wonen. En die zeggen van, het is gewoon heel spannend als het eens een keer gebeurt. Dat is een soort feestje, een soort buurtfeestje is er dan.